Is dat nog goed? Er staat er veel stof op. Ja. Oh mooi. Oh mooi, een chardonnay. Zij kennen mijn naam niet meer, beginnen we daarmee of? Ja. Kom jongens, snijd in 4 stukken, die krijg ik nooit op. Koen, ben jij nooit zo? Ja, die stem is zo op en in, maar nu wil ik het even horen zoals het klinkt. Oh, maar ik doe het misschien ook. Lood met ballen. Ja, maar in het begin is gezegd in de microfoon. Was misschien ook niet zo. Die dingen knip ik er ook af, hè. Die Was dat het laatste wat hem speelde? Nee. Ah, ik vond dat wel vet zo. Volgens mij is dat vet zo. Je gaat op de einde zo boer. Zeg je mijn naam niet mee? Ja. Is die wel opnieuw? Maar verder van de micro. Ah ja, maar wacht, ik ga even drinken, Koen. Ja. Gaat het goed? Zeg je mijn naam niet mee? En alles wat ze zei. Deze zeker niet voor mij. Zeg je mijn naam niet